presentatie van een Marotte Zetter die dit jaar plaatsvindt notabene in Gelen bij het LKZH. Dit jaar wordt dit georganiseerd door de Zaterharmonie, Neukenpils en Eindschoes. En we gaan hier binnen even navragen wie dit zo allemaal bijeenhoort. Paul Shaw, een van de muzikale leiders van de Marotte. Wat kunnen we horen op deze CD? Wat kent je horen op deze CD? Oud zitten geleedjes, nu zitten geleedjes. Hoempapa, blaasmuziek en de gewende sound van Jan Telen. Yvonne, juf bij de Tovertuin, wie gaat dat nou in zijn werk, zo'n kengerleidje? Nou, ze hebben ons benaderd vanuit de Marotte. En de vader van een van de kengeren heeft het geschreven. En daarna zijn we aan de slag gegaan. Heel veel geoefend. En uiteindelijk gisteren de clip opgenomen. Is dirigent van de Marotte Kapel. Allereerst gefeliciteerd met het jubileum. Je staat in het kader van het jubileum ook op de Marotte CD. Heb je nog meer jubileumactiviteiten? Ja, we hebben de tiende. Dan hebben we dus beginnen met een mes in de grote kerk. En vervolgens hebben we een receptie. En daarna is dan een feestavond, zeg maar, voor de leden met de partners enzovoort. Ik heb begrepen dat het ontwerp van het hoesje nogal speciaal is. Kunst u dat even vertellen? Ik heb een foto, misschien 10 jaar geleden, waren een tentoonstelling op de Oude Maat. En er hongen 3 oude wiever. En dan ben ik achter die foto hergegaan, want ik hou die op een kaart, om die gekocht. En dat bleek dat die in het Spaanse stad collectief zit. En dan zijn we achter hem moeten gaan. En ja, dat is een onbekende fotograaf, maar het is een oude zittende foto van in de 30er jaren. Dus dat is eigenlijk wel het oud en het nu weer een beetje bijeen op internet.